Veel mensen kennen het, hè? Plotseling opduikende herinneringen of emotie bij bepaalde muziek of bij een bepaalde geur. Bij mij is het meestal een mix, een beetje een chaos van belevingen in geuren en muziek. Dat roept door elkaar heen elkaar op, net als bij het horen van de muziek die je nu op de achtergrond al een beetje hoort. Bij mij gaan dan meerdere laadjes open. Ik zie beelden van vroeger, ik ruik groentesoep, ik proef groentesoep. En ik hoor muziek dus ook andersom. Ruik ik groentesoep, dan hoor ik dezelfde muziek. En dan zie ik mijn moeder soep maken in de keuken op zondag. En in diezelfde keuken waren dan mijn vader en zijn tweelingbroer vaak ook. En die stonden dan met bladmuziek samen te zingen. Dat waren hele fanatieke zangers, die twee. En die zongen zo'n beetje alles wat er te zingen viel. In de categorie klassiekers. Van operastukken tot en met Porgy en Bess. En deze, Old Man River, van Paul Robeson. Die laat ik een stukje horen in de originele versie. Dit is voor mij het zondaggevoel. Dit is voor mij groentesoep. Hele mooie groentesoep. That's the old man that I'd like to be. What does he care if the world's got troubles? What does he care if the land ain't free? Old man River, that old man River, he must know something, but don't say nothing. He just keeps rolling, he keeps on rolling along. He don't plant taters, he don't plant cotton. Them that plants them is soon forgotten. But old man River, he just keeps rolling along. You and me, we sweat and strain, but het was niet alleen klassieke muziek dat bij ons in huis klonk. Ik herinner me de radio van mijn opa en oma uit Den Haag die wij gekregen hadden. En natuurlijk hoorden we dan de hele dag ook andere muziek. Wat te denken van Abi en Esther Ofrahim. In de jaren 60 een heel bekend duo uit Israël. Zij heeft in 1964 meegespeeld in toen een hele beroemde Rudy Karel show. En die show, die zaterdagavond, had de titel Robinson Island. Karel speelde een schipbreukeling op een onbewoond eiland. En de hele mooie mevrouw Ofrahim als aangespoelde zeemermin. Dit nummer, Split Personality, is uit die show. En ze zingt hoe het is om half mens, half vis te zijn. Ze had hele mooie lange zwarte haren. En een glimmende staart, anders ben je geen zeemermin natuurlijk. De tv was zwart-wit, maar ik beleefde het hele verhaal in geuren en kleuren. Een hele zaterdagavond lang. In pyjama. Half arm curves and half arm straight. Half arm angler and half arm bait. How I curse my dreadful fate. I'm a mixed up man. I'm true and half a lie. Half I'm dripping and half I'm dry. Half I'm yes and half I am no. Feeling high, I am low. What am I to do for a living? And where am I to go? 'Cause you know, half I'm land and half sea. Half I'm it and half I'm she. What a shame it is to be such a split personality. Ik wilde nog twee nummers laten horen die mijn ouders graag luisterden. Nina Margaretha Müller, geboren in Denemarken, en Frederik van Palland, Nederlander, maar ook geboren in Denemarken, want zijn vader was Nederlands ambassadeur daar. En van dat Deens-Nederlands duo uit de jaren 50 en 60 hadden mijn ouders twee LP's. En met name dit nummer zongen mijn vader en moeder samen. Want mijn moeder kon niet alleen geweldig groentesoep maken, ze had ook een hele mooie sopraan. There's a world of sun and sand, full of sky. And far from land, where evening breezes caress the shore.
like a gentle comforting hand. Listen to the ocean, echoes of a million seashells. Forever it's in motion, moving to a rhythmic and unwritten music that's played eternally. Zoals ik eerder al vertelde, is op een of andere manier zee en water bij de muziekkeuze die ik onbewust gemaakt heb, in mijn groentesoepherinneringen, om het zo maar even te zeggen, een bepalende factor. Terwijl ik eigenlijk niet aan zee moet denken, ik ben een rechtgesnaarde zandgronder en bij het woord zee alleen al word ik een beetje misselijk. Wat ik nog net red, is de oversteek maken van Den Helder naar Texel. Maar of dat zo mooi is als het eiland waar Harry Belafonte over zingt, is maar de vraag. This is my island in the sun, where my people have toiled since time begun. I may sail on many a sea, her shores will always be home to me. Oh, island in the sun, built to me by my father's hand. All my days I will sing in praise of your forest waters, your shining sand.